Heren, hartelijk welkom. Welkom. Ja, dankjewel. Huub, om met jou te beginnen. Je bent van de organisatie die in Sint-Odilionberg het dorpspark Schepersheuvel wil realiseren. Dat klinkt als iets dat heel mooi bedacht is, maar nog niet bestaat. Dat klopt. Het sportpark Schepersheuvel bestaat wel. En dat sportpark Schepersheuvel is de naam van de oude voetbalvelden in Sint-Odilionberg. En de voetbalvereniging Sint-Odilionberg is gefuseerd met de voetbalvereniging in Melick. En die spelen nu in Melick. En die velden zijn vrij komen te liggen. En de gemeente heeft aan de bevolking gevraagd: hebben jullie ideeën wat we hiermee kunnen doen? Want die voetbalvelden die liggen tegen een bosgebied aan. Mm-hmm. En het is een geweldige accommodatie om daar dingen voor het dorp te mogen bedenken. We zijn ook nog niet klaar. We kunnen een paar dingen al realiseren, maar we hebben nog meer ambities. En daarom doen we ook mee aan de wedstrijd van Catalyst Kermit Pit, om op die manier ook meer bekendheid te krijgen en op die manier ook meer fondsen en sponsors te kunnen winnen. Ja, jullie hebben ermee ook het nieuws gehaald. Jullie hebben die prijs gewonnen, maar misschien nog eerst wat meer uitleg over wat jullie nou precies van plan zijn. Wat er al is en wat er moet komen. Precies. Er is al een buurtboerderij, een kinderboerderij. En het terrein van Jong Nederland is ook al uitgebreid. En we staan in de startblokken om een beugelbaan aan te leggen, 2 beachvolleybalvelden aan te leggen, dat er een mountainbike circuit komt. Maar we willen ook meer. Het moet ook een park worden, bomen, paden, maar een natuurlijke speelhoek met aantrekkelijke, uitdagende speeltoestellen voor de kids. En daar hebben we ook een aantal verenigingen bij uit het dorp die dat allemaal steunen, die elk een deel voor hun rekening nemen. En zo kunnen we ook terugvallen op een hele grote groep vrijwilligers. Want het draait allemaal op vrijwilligers. Ja, want wie is we? Wie is die club dan die kar trekt samen met al die verenigingen? Nou, de kar wordt getrokken door de buurtboerderij Berg, de volleybalvereniging Ludentes en Jong Nederland. En we hebben daar vorig jaar een paar andere verenigingen die zich daarbij aangesloten hebben. De Beugelvereniging, de Stichting Mountainbike-ontwikkeling in Midden-Limburg. En zo groeit het. Kun je dan ook merken inderdaad dat het enthousiasme steeds meer groeit inderdaad van iedereen? Jazeker, want als bijvoorbeeld zo'n mountainbike-organisatie zich meldt en het enthousiasme wat je dan ziet als je dat aan de kinderen vertelt, daar krijg je gewoon een hele goede zin van. Want daar waren jullie niet in eerste instantie van uitgegaan. Nee, precies. En een aantal dingen die vallen dan gewoon samen. Ja. Het is een Midden-Limburgse stichting. En die hebben in het Sveeltje, dat is een bosgebied tussen Sint-Odilionberg en Montfort, hebben zij los van de wandelpaden hebben ze een mountainbike circuit gemaakt. En daar hebben ze zoveel succes mee, dat geeft hen ook een boost om te willen uitbreiden. Gaaf. En bij ons is er zo'n uitbreidingsmogelijkheid. En zij hebben dan ook de ervaring en ze hebben ook de mensen. En voor ons is dat ook weer een versterking van het project. Ja. Ja. Was het nou gelijk duidelijk vanaf het begin dat jullie voor die Kermit Pit trofee, die al 47 jaar wordt uitgereikt in alle provincies van Nederland, dat jullie daarvoor zouden gaan? Of is dat later gekomen? Dat is later gekomen. Wat voor ons project belangrijk geweest is dat door ons aan te melden bij Kermit Pit, we de begeleiding, onder andere van Matt, gekregen hebben van waar moet je aan denken? Zorg ervoor dat je plannen doordenkt, dat je er experts behaalt. Want planontwikkeling, daar staat of valt het mee. En we hebben daar nu hopelijk het profijt van, want we kunnen nu met een goed plan fondsen aanschrijven. Mooi, gefeliciteerd. Ja, dat zijn we helemaal vergeten aan het begin. Ja, dankjewel. Ja. Maar wij zouden graag de felicitaties inruilen voor een stem. Ja. Want wij mogen de provincie Limburg op 12 april aanstaande vertegenwoordigen in Amersfoort. Ja. En dan moeten wij het opnemen tegen de winnaars van de andere provincies. Dus de beste buurtinitiatieven van de andere provincies. En vanaf morgen kan er gestemd worden op www.kermitpit.nl. Nou, en daar vind je het project. Dat is in ieder geval genoemd. Het doel is bereikt. Dankjewel. Even naast jou zit Matteo, die is van Catalyst. Dat is aangegeven de provinciale organisatie. Jullie hebben ervoor gezorgd dat dit het beste initiatief werd in Limburg. Klopt dat? Nee, dat hebben ze namelijk zelf gedaan. Oh. Kermit Pit ondersteunt namelijk. We starten eigenlijk in oktober met wie heeft een idee voor volgend jaar om dat te realiseren. En dan krijgen we een 25-tal initiatieven die zich melden.
We hebben ruimte voor 17, dus daar zit een soort selectie in. We gaan die gesprekken aan. En daar is zij waren één van de initiatieven. En we begeleiden dan die initiatieven. Dat kunnen we op allerlei manieren met advies. Maar we kunnen ook eventueel kijken we kunnen met arcades kijken naar inrichting van een terrein en dergelijke. Maar uiteindelijk moeten ze het zelf doen. En hebben ze dus gewoon een interne competitie tussen die 17 initiatieven. Mm-hmm. En daar hebben en zij hebben hun idee het beste verkocht naar de jury en naar zeg maar de vakjury en ook naar het publiek. Ja, en de vakjury en het publiek, dat is dan? En dat is zeg maar in Limburg. Ja. Daar zit dan de provincie, er zit Vereniging Kleine Kernen in. Daar zitten vanuit verschillende disciplines mensen die dan al die projecten bekijken. We hebben een Kerm met Pit dag in januari. Dan presenteren die initiatieven zich. En dan wordt de winnaar eigenlijk van de provincie, de Limburg Trofee, uitgereikt. Mm-hmm. Dus zij hebben dit keer gewonnen. Wat zei de jury in het oordeel? Wat ons heel erg opviel was de enorme gedragenheid in Berg. Zeg maar. Het feit dat al die verenigingen daaraan meedoen. Het feit dat ze, wat Luc nog niet vertelde, in het Kerm met Pit project zat eigenlijk het realiseren van een gebouw met een overkapping. En dat hebben ze helemaal alleen met vrijwilligers gedaan. En dat is, we zijn er op bezoek geweest en dan zie je gewoon mensen ontzettend fanatiek werken aan hun eigen gebouw. En dat is iets wat zo'n jury laat zien, dat wordt gedragen, die verenigingen doen mee. Het is een ambitieus plan, dat hoeft niet voor Kerm met Pit, het mag best klein zijn. Mm-hmm. Maar dat was gewoon, zowel bij de stemmers als bij de jury zeiden van nou, dit is echt een heel, heel mooi initiatief. Ja, het is inderdaad heel ambitieus. Ik las op L1 dat er 3000, wat zeg ik nou? Iets meer dan 3 ton nodig is. Ja. Dat is een behoorlijk budget. Ja. Maar even los van het geld, het wordt gedragen, heel veel mensen werken eraan mee. Ik begreep dat er ook statushouders en scholieren aan meewerken. Ja, aan het dorpspark liggen een aantal tiny houses. Die zijn nieuw door de gemeente Roerdalen daar gemaakt, gebouwd. Statushouders, maar ook woningzoekenden uit lokale omgeving. En die statushouders die moeten ook participeren. Er is bijvoorbeeld ook een kinderopvang. Die hebben kinderen, dus die kunnen ook naar de kinderopvang gaan. Maar die moeten ook vrijwilligerswerk doen. Die moeten ook opgenomen worden in de gemeenschap. En we zoeken ook dat contact om hen daar ook bij te betrekken. En ik vergeet te vermelden, we hebben ook scholen in Roermond, Juverta College en de praktijkschool hebben er ook bij betrokken. Want zometeen is er ook onderhoud. Mm-hmm. En want er is ook een park, want dat vergeten we natuurlijk te benoemen. Het is ook de bedoeling dat er 60 bomen komen, dat er 6000 vierkante meter gras bij komt, dat er 4000 vierkante meter bloemenweide bij komt. Oh, dat moet ook onderhouden worden. Ja. En dat opgenomen wordt in het schoolprogramma van het Juverta College en de praktijkschool. Mm-hmm. Ja, het is zeer ambitieus. In hoeverre werken die verschillende clubs nou ook onderling allemaal samen? Want je zegt, ze gingen in het begin heel hard voor hun eigen ding. Dat is denk ik ook wel leuk om te zien. Krijgt dat al een beetje vorm? Dat er ook contacten over en weer zijn en zeker, dat groeit? Zeker. We hebben een overleg, zeg maar een dorpsoverleg, waarin alle partijen samenkomen, dingen afstemmen, maar ook elkaar helpen met tips. Bijvoorbeeld vandaag ben ik op een informatiebijeenkomst van Kerm met Pit geweest. Jong Nederland moet het gebouw aanpassen, want er zijn nog asbestdaken. En dan krijg je op zo'n informatiedag van Kerm met Pit krijg je weer informatie van hoe kun je dat probleem tackelen. En zo probeer je elkaar te helpen. Ja, er is veel geld nodig, toch even terug naar het geld. Het moet van allerlei potjes komen, ook van de provincie. Maar het viel me op aan het verhaal van L1. Jullie zijn vol zelfvertrouwen om dat binnen te halen. Hoe staat het daarmee? Jazeker. De gemeente Roerdalen ondersteunt het project ook. Die hebben een startkapitaal gegeven. En er zijn ook nog allerlei onderdelen waar de gemeente ook de portemonnee trekt. We hebben het gebouw, het multifunctionele gebouw, dat is met materialen die ook gedeeltelijk door sponsors betaald zijn. Verder natuur eigenlijk. Allemaal vrijwilligerswerk.
We hebben zo meteen de Volleybalbond, die ook wat bijdraagt voor de aanleg van de beachvolleybalvelden. Een VSB-buurtfonds, een Unive-buurtfonds, een VSB-fonds. Vorig jaar was er vaste actie van de basisschool, €1340 voor de speeltoestellen die er komen. Wonen Limburg is met een bouwproject bezig in Sint-Oedilienberg. Die leggen ook een bepaald bedrag in. En zo halen wij overal wat geld binnen. En zo meteen als jullie op ons stemmen voor de Gouden Pit, kunnen we ook weer een leuk bedrag dat wordt nog mooier. Dus mensen stemmen allemaal op ons project. Nou, voor het geval dat de mensen het net gemist hebben, we gaan het afronden. Je kunt nog 1 keer de oproep doen. Waar moeten mensen stemmen en wanneer? Want 12 april is de finale. Ja, vanaf 20 maart tot volgens mij 10 april. Stemmen op www.kermetpit.nl. En dan vind je de 12 beste buurtprojecten van Nederland. En dan vind je ons project erbij. En klik erop. En wij danken jullie alvast. Goed, jullie bedankt voor jullie komst. En om te komen vertellen over dit leuke, inspirerende en zeer ambitieuze project voor Oedilienberg. Dank jullie wel. Jullie ook. Graag gedaan. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid en Euro PC Roermond.